Nou, dat is echt heel bijzonder en heel ontroerend. Wanneer de mensen die elkaar soms al weken niet gezien hebben, elkaar toch eventjes face-to-face heel goed kunnen spreken, middels de iPad. Goedemorgen. Het is 6:55. Ik ben net aangekomen bij Nijsmellingen. En zometeen starten met een dagdienst op de corona-afdeling. En een dagdienst is van 7:00 tot 3:30. In principe draaien we die diensten altijd al. Dus dat is niet anders nu. Maar wel iets zwaarder natuurlijk in alle isolatiekleding die we moeten dragen. De zorgzwaarte. Maar goed, daar ga ik jullie de komende tijd ook wat meer over vertellen en uitleggen. Nou, de deur is dus klaar. En vanaf dit punt gaan we dan in pak. Ik heb ook al eventjes mijn pasje erop getaped. Dat ik wel op de computer zo in kan loggen. Nou, ik ben benieuwd hoe het gaat vandaag. Met de Jitsi-app kunnen patiënten met hun eigen patiëntnummer inloggen. Thuis kunnen mensen de app ook installeren en dat patiëntnummer ook invoeren. En dan komen ze in dezelfde ruimte terecht, dus dan kunnen ze elkaar spreken. Nou, dat is echt heel bijzonder en heel ontroerend. Wanneer de mensen die elkaar soms al weken niet gezien hebben, elkaar toch eventjes face-to-face heel goed kunnen spreken, middels de iPad. Nou, we zijn dus nu net klaar. Streep nummer 1. En bij Femke? Oh, hier. Nou ja, gaat best lekker. Dus. We gaan even koffie drinken. Gisteravond zijn we met een aantal collega's weer teruggegaan naar het ziekenhuis. Daar hebben jullie vast de beelden wel van gezien. Dat was een idee van onze collega Fokkelien. Om even de collega's een hart onder de riem te steken. Dus dat hebben we gisteren met wat krijtverf uitgevoerd. Nou, er zijn al heel veel leuke reacties op, dus dat is fijn. In lastige tijden is het toch heel prettig om te zien dat we goed op elkaar passen en lief voor elkaar zijn. En er gebeuren ook heel veel mooie positieve dingen in het ziekenhuis.